In eerdere video's van ons heb je al kunnen zien wat voor leuke dingen wij met auto's kunnen doen. Vandaag ga ik je laten zien waarom we dat doen, hoe dat in zijn werk gaat en natuurlijk wat het eindresultaat is. En het leuke voor mij is, daarvoor moet onder andere proef gereden worden. De kenners hebben het al gezien, we zitten in een Ford Focus van de derde generatie. Om precies te zijn een RS. Met een 2,5 liter turbomotor van Volvo. Die aangepast is voor deze specifieke auto en een dikke 300 pk levert. Nu zul je een sportieve auto misschien niet meteen met voorwielaandrijving associëren. Maar dat is wel wat deze auto heeft. Door gebruik te maken van een sperdifferentieel en een uitgekiende Revo Knuckle voorwielophanging heeft Ford er een heus rallykanon van weten te maken. De eigenaar van de Focus heeft er al van alles aan gedaan om de auto nog leuker te maken. Onder andere een ander uitlaatsysteem gemonteerd, grotere intercooler, de auto is getuned, er zit een ander schakelmechanisme op. Een heel lijstje upgrades dus, die je eigenlijk constant uitdagen om de grens op te zoeken. En dat is ook precies waar zijn vraag aan ons over ging. Als hij namelijk met flink snelheid de bocht instuurt, heeft hij het idee dat het misschien wel wat strakker kan. Of zijn vraag was eigenlijk, kan dat niet wat strakker? Om te begrijpen wat iemand bedoelt met zo'n vraag, moeten we met een auto gaan rijden. Ervaren wat hij of zij ervaart. Kijken of er niks aan mankeert. En dan geven we een advies voor een reparatie of, zoals in dit geval, een upgrade. Tijdens mijn uitgebreide proefrit heb ik de RS ervaren als enorm leuk en heel capabel. Je kunt er keihard mee rijden. Maar hij is ook een beetje oncomfortabel over korte hobbels en behoorlijk nerveus. Een goede manier om die eigenschappen aan te passen is montage van een set nieuwe schokdempers. Maar om een auto die standaard al zo goed is aan te passen, of beter te maken eigenlijk, ja, dan moet je hele mooie spullen gaan monteren. Zo, en dan nu de spulletjes waar het allemaal om gaat vandaag. En we gaan rechtstreeks op de candy af. Kijk ze shinen. Je zult je misschien afvragen, waarom glimt dat zo? Dat is natuurlijk omdat het nieuw is. Maar het goede nieuws van deze set is, dit blijft zo mooi. Dit is een legering van roestvast staal. Normaal gesproken is dat niet sterk genoeg om een schokdemper van te maken. De firma KW, die dit setje geproduceerd heeft, heeft ergens rond de millenniumwisseling na lang onderzoek een materiaal ontwikkeld wat roestvast is en sterk genoeg om een schokdemper van te maken. Bijkomend voordeel van niet roesten is dat hij tot in lengte van dagen verstelbaar zal blijven. Hij is namelijk in hoogte verstelbaar en in hardheid. Over de extra onderdelen vertel ik straks nog wat. We hebben nog wat speciaal gereedschap om het geheel te monteren en, heel belangrijk, een handleiding. En dan is het nu tijd om te gaan sleutelen. Dat doen we vandaag trouwens met z'n tweeën. Het is allemaal live en anders krijgen we het niet af in één dag.
Kijk eens, wat een verschil. Oud versus nieuw. Je zal misschien meteen denken, hé, wat is dat ding klein? Ja, hij is ook een stuk kleiner. Hij is veel compacter, maar tegelijkertijd zit hier veel meer techniek in. Onder andere de mogelijkheid om met deze schroef de rijhoogte in te stellen. Je kan dus bepalen hoe hoog of hoe laag je auto is. Een andere mogelijkheid die deze set heeft is het instellen van de hardheid van zowel de ingaande slag van de schokdemper, dat noemen we de bump, als instellen van de hardheid van de uitgaande slag. Dat noemen we de rebound. Om de verschillen tussen deze dempers wat beter te begrijpen, vertel ik eerst wat over schokdempers in hun algemeenheid. De functie ervan. Een schokdemper is eigenlijk een trillingsdemper die trillingen van de wielophanging en de koets van de auto moet opheffen of wegdempen eigenlijk. Bewegingsenergie wordt omgezet in warmte in een schokdemper met als ultieme doel een comfortabele rit en de wielen van de auto, of de banden eigenlijk, nooit het contact met de weg te laten verliezen. Nu heb je misschien wel eens gekart en dan voel je als je stuurt dat een kart helemaal niet overhelt in de bocht. Dat voelt heel prettig, is heel sportief, geeft een zeker gevoel. Tegelijkertijd, als je met een kart over een drempel zou gaan, dan word je gelanceerd. Er zit helemaal geen vering in. Een schokdemper is altijd een compromis tussen comfort en sportiviteit. Maar ja, een comfortabele auto die kan heel zwabberig aanvoelen en als je de bocht instuurt, helt die heel ver over. Terwijl een hele sportieve auto, ja, die voelt wel lekker in de bocht, maar is absoluut niet comfortabel of zwabberig. Daar hebben ze bij KW wat slims op bedacht. Namelijk de high speed en de low speed valves in een schokdemper. Je moet je voorstellen, als je de bocht instuurt, wil een auto overhellen. Eigenlijk moet een schokdemper dan heel moeilijk in te drukken zijn, zodat een auto weinig overhelt. Maar als je dan in die bocht hangt en je komt een drempel tegen, dan wil je eigenlijk dat die auto zijn wielen even optilt als hij de drempel opgaat en weer laat zakken als je de drempel afgaat. Nou, deze schokdempers bevatten een mechanisme wat het herkent als een wiel plotseling met veel kracht omhoog gedrukt wordt en dan worden ze ineens soepel. Terwijl ze normaal gesproken juist vrij stug zijn. En zo krijg je een auto die zowel sportief als comfortabel tegelijk is. En het mooie is dat die stugheid ook nog ten dele af te stellen is. We hebben het natuurlijk de hele tijd al over KW schokdempers. Dat is prachtig spul, maar er hangt wel een prijskaartje aan. Als je nou een versleten of defecte schokdemper hebt, zijn er ook veel goedkopere originele alternatieven. Zoals dempers van Sachs. Sachs maakt voor een hoop autofabrikanten de schokdempers. Sterker nog, de meeste autofabrikanten die kunnen helemaal geen schokdempers maken. Dit is dus een goed alternatief als het origineel moet blijven. Als je een kleine upgrade wil, heeft Bilstein een prachtig leveringsprogramma met verschillende soorten dempers. Voor elk wat wils. Als je ook hoogteverstelling wilt, dan ben je op een schroefset aangewezen en is ST bijvoorbeeld een goed alternatief voor een originele demper. We stipten hem net al even aan, de handleiding. Omdat we een niet origineel onderdeel monteren, kun je niet uitgaan van de originele reparatiehandleiding en alleen maar op ervaring gaan. Het is echt belangrijk om even goed te kijken wat je precies moet doen bij montage van zo'n set. Anders is de kans dat het niet helemaal goed werkt of niet meteen goed werkt heel groot. We hadden het net ook al even over de montagedelen die ik nog even aan zou stippen. Als je dan zo'n mooie set schokdempers monteert, en of dat dan KW is of Bilstein of Sachs of een ander merk, dan ben je best lang bezig. Het is een flinke klus. En vaak worden de dempers vervangen die 5 of wel 10 jaar oud zijn. En al tienduizenden of honderdduizenden kilometers onder een auto gezeten hebben. Neem dan alsjeblieft ook dat montagemateriaal mee. Het is geen kwestie van tientjes, kost soms wel een paar €100. Maar je kunt ervan uitgaan dat dat spul, als het zo lang onder een auto gezeten heeft, al lang niet meer optimaal werkt. Hoewel de set helemaal naar eigen smaak af te stellen is, is het handig dat KW daar een klein beetje hulp bij geeft.
Zij hebben voor elke set een optimale afstelling bepaald. En dat is ons startpunt voor de afstelling van deze specifieke auto. Voordat ik hem monteer, controleer ik even of die 3, 4, 5, 6 kliks open staat. Maar dat is dus bij elke set anders. De veerpoot hangt, dan gaan we het fusee weer over de veerpoot heen schuiven en alles terugplaatsen wat we losgehaald hebben. Even met het spiegeltje kijken of hij goed zit. Ja, dan kan ik hem vastzetten. Tadaa. Zo, hier zit wat uitlijning in. Hoewel we hem straks opnieuw gaan uitlijnen, zitten we dan in ieder geval ongeveer in de richting. Ook hier is het verschil tussen de oude en de nieuwe onderdelen weer significant. Kijk eens, zo ziet een 10 jaar oud toplager eruit. De schokdemper zit hieraan gemonteerd en oefent daar enorm veel kracht op uit gedurende zijn hele levensduur. Dat rubber wat hierin zit, dat lubbert helemaal uit. Ja, dit ziet er niet alleen veel beter uit, dit gaat ook veel beter werken. Overigens past dit niet zomaar op de nieuwe schokdemper. Deze stang is namelijk wat dikker dan de originele. Gelukkig hebben we daar de handleiding. En die vertelt ons dat we dit gat moeten uitboren naar 10 mm voordat we dit kunnen monteren. Dat gaan we zo even doen. De handleiding zegt weliswaar dat dat gat 10 mm moet worden. Maar dat controleer ik zelf toch ook even. En wat zien we dan? Dat is 12. En inderdaad, dit is 10 mm. Een ander groot verschil, dat is de wijze waarop de achterveer gemonteerd is. Je kunt wel een andere achterveer plaatsen, maar dan is die nog niet in hoogte verstelbaar. Waar de originele veer alleen in 2 rubbers staat, eentje onder en eentje boven, is het voor de vervangende veer een speciale voet geworden waar die in komt te staan, die aan de onderkant verstelbaar is, om zo de rijhoogte naar wens aan te passen. Zo. Nou, het ziet er allemaal gezond uit. Deze. Dat is 1. De schokdempers zijn nu nagenoeg klaar voor montage. Ik ga alleen nog even de basisafstelling controleren. En dat is de Rebound 12 kliks
open. 1, 2. 12, 4, 5, 6. En deze 1, 2, 3, 4, 5, 6. Check. Zo, en dan monteren we nu de nieuwe steun voor de achterveren. Een borgplaatje. Kijk. Het ziet er toch weer lekker fris uit allemaal. En is de rijhoogte straks af te stellen. En voor de achterkant althans door aan deze inbus te draaien. Ook hiervoor geldt dat we zowel links als rechts nu al in een soort basisafstelling zetten. We weten wat het stelbereik is en we zetten hem precies in het midden daarvan. Zo, even de momentsleutel pakken. Als je dit zonder momentsleutel doet, dan zet je het eigenlijk altijd te vast. Zo. En dan gaan we nu de veer weer terugzetten. Yes, nou gaat hij. Kan even wat moeite kosten, want het zit allemaal redelijk onder spanning in zo'n onderstel. En voordat ik hem zo aandraai, zet ik dan de wielophanging terug in de stand waarin die ongeveer staat als de auto op zijn wielen staat. Anders komt er allerlei spanning in de rubbers van het onderstel die er normaal gesproken niet in zou zitten. Je zet het dan immers vast in een positie waarin het niet hoort te zitten. Hartstikke leuk. Een dosis op geduld.
Ja, hij is wat lager geworden. Dus de brugpoten kunnen er niet onderuit. Zonder eerst de stempels even naar beneden te draaien. Hatsa. Zo. En nu gaan we een stukje rijden. Dat doen we om ervoor te zorgen dat de vering en alle rubbers zich even settelen. Als we dan terug zijn, dan gaan we de hoogte opmeten. Waar nodig corrigeren. En daarna gaan we uitlijnen. We hebben net het eerste rondje om de auto even te laten settelen gehad. Nu ga ik de rijhoogte opmeten en gaan we die zometeen definitief afstellen op de brug. Ik begin ook al een aardig beeld te krijgen van de afstelling van het onderstel. Dit zijn de meetkoppen waarmee we de posities van de wielen ten opzichte van elkaar en de auto kunnen vastleggen. Het is onmisbaar onderdeel van de uitleiding. Ik moet ze precies waterpas zetten. Dat doe ik met die lampjes. Kijk, als ik hem de ene kant op draai, zegt hij dat is niet goed. De andere kant op is ook niet goed en ergens in het midden ligt de waarheid. We hebben uitgebreid proef gereden. De rijhoogte van de auto is goed afgesteld. Nu is het tijd om hem uit te lijnen. Je hebt zojuist gezien hoe we hem op ons Giuliano uitlijnapparaat hebben gezet en de meetkoppen hebben geïnstalleerd. Nu gaan we de juiste auto selecteren. Wat jullie nu zien is de stand van de achterwielen onder de auto. Die is eigenlijk al helemaal niet verkeerd, maar ik ga kijken of ik dat toch nog iets beter kan krijgen. We hebben een aantal stelmogelijkheden hier bij de achteras. En een ervan, dat zijn deze twee bouten. Nou zei ik eerder op de dag al dat we soms wel een dag bezig zijn met zo'n klus. Of sterker nog, het is gewoon een dag werk. Soms zelfs wat meer. Je zult je misschien afvragen waarom. Want die schokdempers en die veren die zitten er toch zo onder. En gedeeltelijk is dat ook waar. Maar het venijn zit hem in de staart, zoals wij vaak zeggen. En afstelling van zo'n onderstel, zowel rijhoogte als hardheid, maar vooral ook uitleiding, kosten veel tijd. Dit soort bouten kunnen enorm vastgerold zitten, waardoor losdraaien niet of heel moeilijk gaat. Ze kunnen vastzitten in de bussen waarin ze gemonteerd zijn, dan is uitleiding niet eens meer mogelijk. En zo kan er nog wel het een en ander tegen zitten. Dus al met al zijn we vaak toch zeker een dag bezig om zo'n klus tot een goed einde te brengen. De uitleiding is op orde, de rijhoogte is goed en qua rij-eigenschappen waren we ook al heel dichtbij wat het zijn moest. Daar stellen we nog wat aan de achterzijde. Nou gaan we hem even afbouwen en dan is het tijd voor de finale proefrit.
Op een haar na 12 uur geleden begonnen we met het opnemen van het intro van deze video. Kort daarna ging ik proefrijden en vertelde wat de klant ervaarde met de auto, wat ik ermee ervaarde. En dat die eigenlijk al heel erg goed is zoals die standaard is. Toen we begonnen met werken aan de Focus RS was ik daar eerlijk gezegd best een beetje zenuwachtig over. Een auto die al zo leuk en goed is, nog beter maken. Dat is best wel een uitdaging. En ja, ik vond hem wat oncomfortabel en hij was wat zenuwachtig. Maar hé, het is een sportwagen, dat hoort er ook een beetje bij. Of toch niet? Nou, KW heeft voor mij vandaag weer het tegendeel bewezen. Want man, wat rijdt die auto goed. Het verschil is zo groot, dat had ik vooraf eigenlijk niet durven dromen. Hij is comfortabel, trefzeker, niet zenuwachtig meer. Wat een heerlijk gevoel heeft dat, zo'n onderstel. Het was al zo'n fijne auto en nou is hij nog beter. Ik denk dat ik thuis maar eens even mijn spaarpot ga kijken.